heb mijn zwagertje bij me, Arie. Arie is mijn sidekick, tourmanagement. En zie ik meer als mijn vrouw en mijn kinderen. Dus even voorstellen, Arie Overhout. Arie, want je rijdt Fransen overal naartoe, hè? Ja, klopt. Ik chauffeur hem, ik begeleid hem, dat allemaal. Wat is er nou het leukste eigenschap van Frans? Ja, eigenlijk gewoon het onder elkaar zijn, weet je wel. Een beetje slap ouwe hoeren, maar toch gezellig en op zijn tijd een keer serieus. En gewoon je ding doen, belangrijk, ja. Wat is het meest bijzondere wat jullie samen hebben meegemaakt? Nou, dat is nog niet zo heel lang geleden. We zijn met een bootje naar Texel gegaan en daar zijn we bijna verzopen, dus. Voor jou nooit meer. Wat zei je? Ik zeg voor jou nooit meer. Nou, een iets groter bootje, dan doe ik het wel weer. Er staat heel veel te gebeuren. Ik ga één deze dagen ga ik de studio in voor de nieuwe stukken, voor het nieuwe album. Binnen nu en een paar weken is de nieuwe website in de lucht. We gaan een nieuwe fotoshoot doen, dus er komt heel veel aan. Ik heb heel veel bijzondere momenten en ik kan wel zeggen, eigenlijk elk weekend is een bijzonder moment en elk evenement heeft zijn genres. Maar wat ik apart vind is toch wel de hele grote evenementen waar 30.000, 40.000 mensen staan. En je zelf niet hoeft te zingen, het publiek jouw nummers zingt. Dat is ongelooflijk. Ik begreep vandaag ook dat jij begin volgend jaar in de sneeuw te vinden bent. Ja, dat klopt. We gaan naar Westendorf. Ja, we gaan even een dagje op en neer. Ook gaat Arie dan weer mee, die gaat vliegen. En ik ga erachter zitten, dus dat komt goed.